Goed putten is richting van de bal, snelheid en green lezen. En met name de combinatie van green lezen en snelheid, daar kun je gaan in onderscheiden. En ik wil even beginnen met een voorbeeld scorend vermogen. Ik heb hier twee situaties liggen. Drie ballen op 3 meter, drie ballen op 3 meter. En deze eerste situatie is vlak, redelijk vlak. En die tweede situatie zit een break in. En die gaan we dadelijk binnen ook nog even simuleren. Maar ik begin buiten. Ik heb te maken met een green. Dus ik heb ook te maken met invloeden zoals ongelijkheid en dergelijke. Die bal kan zomaar wegspringen op een oneffenheid. En de laatste. Eén uit drie. Op zich een goed scorend vermogen, want op tour zie je hetzelfde. 38% wordt gehold op die 3 meter put. Dus gemakkelijk gerekend 1 op 3. Nou, nu heb ik dezelfde afstand. Oeh, die zat er al mooi in. Het zal toch niet gebeuren? Aan zo'n meting heb ik natuurlijk helemaal niks als dit gebeurt. Hier sprong wel 1 balletje op weg. Toch ga ik binnen even verder met deze case study om iets te simuleren. Nou, dat is niet zo heel onverdienstelijk. 6 van de 6 erin op een 3,5 meter put. Maar ja, ik maak het mezelf natuurlijk heel makkelijk met een lijn. En dat is wat ik buiten wilde zeggen. Ik ga nou alle variabelen eruit halen. Dus ik heb hier een perfecte green. Ik heb hier een perfect aangegeven lijn zoals die bal zou moeten rollen. Dus het green lezen schakel ik uit. Nou goed, op een vlak platform is green lezen nog geen optie of nog niet nodig. Maar het green lezen is er dus uit. Ik heb de lijn, de vertrekrichting. Snelheid is ook minder belangrijk op een vlakke punt. Want is hij te hard, springt hij achter op de cup. Is hij te zacht, valt hij nog net in de cup. Dus het enige wat nu belangrijk is, is mijn techniek, is mijn strook. Snelheid is minder belangrijk. Vertrekrichting staat aangegeven en het green lezen ook. En nu ga ik het platform zetten op een sloop van 2%. En ter illustratie, de gemiddelde sloop op tour is 1,5. Twee uit 6 erin. Op zich een prima score, want ik zit weer op die 33% op een afstand van 3,5 meter. Dus ik zou zelfs nog wat strokes gainen. Maar je ziet al dat het scorend vermogen enorm naar beneden valt op het moment dat er een sloop aanwezig is. Dus des te meer bewijs dat als je gaat trainen op putten, dat je er altijd een sloop, een schuinte in moet betrekken. En ga ook wat vaardigheidsoefeningetjes doen op een break met snelheid om jezelf te trainen. Nou, hoe ga je dat doen? Ga ik je weer even buiten laten zien. Je kunt een specifieke situatie uit gaan kiezen qua afstand, qua break. Hè, links, rechts, rechts, links, uphill, downhill. Ik ben eventjes teruggegaan naar de situatie waarin ik straks ben begonnen met mijn uitleg. 3 meter put. Nu gaat het erom dat ik wat vaardigheidstrainingen ga doen. Een van die oefeningen zou kunnen zijn... Bal 1 put ik met te veel break. Die eindigt boven de hol. Bal 2 put ik iets minder break, maar nog wel te veel. Die eindigt tussen de hol en die andere bal. En je ziet al hoe moeilijk het is. En de laatste bal, nu ga ik ervoor. Die moet erin. Nou, dat pakt er mooi uit. Het idee achter deze oefening is dat je een stukje vaardigheidstraining doet op een break.
op een situatie waarbij snelheid enorm bepalend is voor het resultaat. En dit zou één voorbeeld zijn. Eindig hoog, midden en dan erin. Een tweede voorbeeld zou zijn, put met alleen je rechterhand. Dus ga eerst goed start klaarstaan. Linkerhand op de rug. Gebruik alleen die rechter om die break, om die situatie wat moeilijker te maken. En train dat dan ook nu twee keer. Waarbij je die laatste bal speelt met je routine. Dus je leest hem. Je bepaalt het is links-rechts. Je lijnt op. Beide handen. En daar gaan we. En dat zou dan de beste bal moeten zijn. Nou, in dit geval is het niet zo. Maar goed, oefening baart kunst. Idee wat we binnen hebben kunnen zien, is dat scorend vermogen op het moment dat er een break in zit, dropt. En dat is nou bij mijn test, maar ik doe dit met zowel mijn toerspelers als mijn topamateurs als amateurs. Je ziet bij iedereen het scorend vermogen dalen. Dus des te meer bewijs dat je moet gaan trainen op breaks en dan specifiek op de snelheid. En als je op die snelheid gaat trainen, pak een skills game, hoog eindigen, midden in de hole. Of pak als skills game put alleen met de rechterhand. Bijkomend voordeel, de training is een stuk moeilijker, uitdagender. Waardoor de normale put in één keer makkelijker wordt. En het is natuurlijk ook een spel van de mind.